Dit zandsteenornament, Ja. dat heb ik in Dresden gekocht bij een sloper. En dat komt, ik had al gezien dat is ja, iets van de vrijmetselaar. Hè? Zeg maar, omdat het is een pentagram en loopt boven nog helemaal door. En dus ik had dat gewoon gekocht. En toen vroeg ik aan die man van ja, waar komt dat vandaan? Hij zei dat komt langs de, hoe heet het ook weer, de Zwinger. Dat is een heel groot stadskasteel van Dresden. Heel groot, imposant kasteel. Dat hebben ze helemaal gerestaureerd nu. Maar daar langs stond zeg maar het gebouw van de Vrijmaurerijverein. De vrijmetselaars. Ja, er stond dit boven in de façade. En die had in de Tweede Wereldoorlog twee voltreffers gekregen. Dus er was helemaal niks meer van over. Dus daar hebben ze dat puin hebben ze na de oorlog opgeruimd. En nu gingen ze daar een uitbreiding doen. En dan hebben ze de kelders leeggegraven. En dan kwam hij uit. En dus, hij is nagenoeg ongeschonden. Kijk, deze beschadiging is van de graafmachine. Oh, dat is dan weer zonde. Ja, goed, nee, dat hoort er ook bij. Ja. Ik bedoel, dat hoort bij het verhaal. Maar dat zijn ja, zeer bijzondere dingen. Betekent dat ook kostbaar? Nee, want niemand weet dat ik het heb. Dus ja, en er vraagt niemand naar, hè, snap je? Nou, misschien na het zien van deze uitzending. Ja. Maar, maar er zijn er meer. Uit Venlo heb ik ook een hele mooie gaper, een blauwsteen gaper. Ja, die staat, daar kunnen we daar nog wel even teruggaan. En die is ook uit de puinhopen gekomen. Want Venlo is echt een hele mooie stad geweest. Hè. Dat weet niemand meer. Maar zoals een stadshuis, zo was heel Venlo. Dat is niks van overgebleven. Dat is helemaal plat gegooid. Maar die gaper die is ook nou ja, heel gaaf. Er zijn in Venlo, en dat vergeten veel mensen, nog heel veel hele mooie oude gevels. Ja. Je moet alleen naar boven kijken. Bent u ook zo'n type dat dan door een oude stad dat, loopt? Ja. En, alleen. Ja. Ik struikel altijd, ja. Maar hoe kwam u hier nou op het spoor? Nee, dat is een sloper waar ik regelmatig kom, zeg maar, elk jaar okay. wel. Hè. En is dat iemand die u dan tipt, zo van hier moet je eens een keer komen kijken? Nee, die heb ik bewust opgezocht en toen ben ik er een jaar of 15 voor de eerste keer geweest. En sindsdien kom ik er elk jaar wel, want het heeft altijd wel bijzondere dingen. Ja. In 25 jaar is dit allemaal ontstaan? Ja. En soms gaat het heel snel, hè, want dan neem je gewoon een depot over van iemand die ermee ophoudt en dan komen er ook allerlei aparte dingen uit. Ja. Ik vind die figuur die daar staat, die vind ik eigenlijk ook wel apart. Dat is een zwaardvechter? Nee, dat is Dulle Griet. Dulle Griet is een figuur uit de geschiedenis van Gent. En die is zeg maar, van Brugge, sorry. Van Brugge en tijdens het Spaanse beleg was zij een heldin. Zij heeft die bevolking flink opgejut, dus ze echt weerstand boden. En zij is ook afgebeeld in de schilderij van Breugel. Dus hij is echt een hoofdfiguur in de schilderij van Breugel. En het hele ding is gemaakt door chef de Kok. Heel beroemde ijzerwerker. Hij maakt van plaatstaal en laselektroden maakt hij de prachtige dingen. Echt ongelooflijk mooi. Ja. En hoe komt dat dan weer hier terecht? Dat werd mij aangeboden. Nou goed, uiteindelijk ben ik achtergekomen wat het eigenlijk voorstelde. Nou, toen heb ik dat gekocht, gewoon omdat het toch wel een dubbel verhaal heeft. Hè. Het is gewoon een figuur uit een schilderij van Breugel. En het is nog een keer door een gerenommeerde kunstenaar gemaakt. Maar die maakt echt fantastische dingen. U zou rondleidingen kunnen geven hier. Ja, met al die verhalen. Ja, maar de bedoeling is af en toe iets verkopen. Ja. En helaas zit er maar 24 uur in een dag, hè? Precies, ja. Maar ik kan nog even snel iets laten zien. Ja, nou ik zie die jongen erlangs. Is dat grafornament daar? Een grafornament? Ja, of een een mausoleum. Een mausoleum. Dank u. Ik zocht even naar het juiste woord. Ja, kijk. Ja.
dat is een heel groot, ja, je kan het niet goed zien. Het is een blauwsteen ornament en zijn we ook achtergekomen. Dat heb ik een keer gekocht in Delft, komt ook uit Delft. Dat hebben ze ook opgegraven. Ja. Maar daar kon je niet zien dat daar een inscriptie in is. Dat was gewoon afgesmeerd met mortel. Nou, dat hebben we weggehaald en dan zie je toch dat daar, ik denk, een of ander vroeg-christelijk symbool staat erin. En waarschijnlijk ooit met de beeldenstorm hebben ze dat zeg maar proberen weg te moffelen. Maar daar ben ik nog niet achter precies wat dat betekent. Maar ja, goed, dat is een mooi ding. U bent volgens mij wel het type dat tot op de bodem uitzoekt. Ja, of ik ben van plan om dat op internet te zetten en dan kijken of iemand dat weet. Hè. Nou, misschien is deze uitzending daar al een goed... Ja, maar dan moet je een goede opname kunnen maken. Heb je de inscriptie kunnen zien, Pascal? De zuil waar de adelaar op staat. En ja, aan de voorkant, die heb ik. Okay. Maar een mausoleum, hoe komt dat hier nou weer terecht? Dat heb ik in Roemenië gekocht. Ja. Dat was gewoon een bouwpakket. Er waren misschien wel 8 pallets, dat heb ik daar gekocht. En toen lag dat, ja goed, ik denk dat ben ik zo kwijt, want ik had foto's van hoe het was. Ja. Maar dat valt wel tegen. En op een gegeven moment heb ik gedacht van nou, je rijdt met de tractor langs elke keer, dus denk ik zet ze in elkaar. Want dadelijk ben ik stukken kwijt of gaat stuk. Maar goed, hij staat hier ook goed. 2 vragen. Waarom dacht u dat u het zo kwijt zou zijn? Omdat ik dat natuurlijk zelf fantastisch vind. Hè? Dat is gewoon mooi, hè? Maar is dat wel... Ja goed, dat is natuurlijk een valkuil hè, voor mij. Hè? Ja, uiteraard. Daarom staat het hier zo vol. Ja. Zijn er ook dingen, want u zegt net, alles is te kopen, hè? En dan om even terug te komen op dat programma waar we het net over hadden, hè? Waarvan u zei dat, ja, dat American Pickers, dat is natuurlijk een soort soap. Maar je ziet dan wel mensen op vergelijkbare plekken waar in principe alles te koop is. En als puntje bij paaltje komt, kunnen ze er geen afstand van doen. Heel moeilijk, ja. Komt dat bij u ook voor? Nou ja, nee, ik kan, goed, dan wordt de prijs wat hoger, maar in feite gaat alles weg. Hè. Ja. U kent u zelf goed genoeg om te zeggen... Nou, misschien één beeld, ik heb daar een Jezusbeeld staan voor. Een heel mooi zandsteen Jezusbeeld uit de 19e eeuw. Heel mooi gemaakt. Nou, ja goed, dat zal ik waarschijnlijk niet wegdoen, nee. En waarom niet? Ja, daar heb ik iets mee, ja. Blijft dat geheim wat u daarmee heeft? Ja. Oké. U hoeft niet alles te vertellen hoor. Ik ben wel nog even, want u zei net van misschien komen we daar op de terugweg nog even langs. Oh, die gaper uit Venlo. De gaper, ja, dat is iets van hier, hè? Dus uit de regio. Kijk nou toch, dat staat hier gewoon prachtig in het zonlicht te wachten op iemand die daar verliefd op wordt. Hier komt uit Praag. Dat is ook heel mooi. Zandsteen adelaar. Oh, deze? Dat is ook, ja, dat komt uit zeg maar, ik denk 1780 of zo, jaartal. Maar daar moet je... Ja, dan moet iemand restaureren. Het is al compleet, maar het moet wel gerestaureerd worden. Maar het is wel een prachtig ding. En dit is een pad geweest of zo? Nou nee, dat zijn gewoon tegels uit China. Granieten tegels, hè. Die gebruiken mensen vaak als staptegel. Ja. Dan krijg je wel 5000 jaar garantie op hier al. 5000 jaar 5000 jaar garantie, ja. Daar mogen ze na 4.500 jaar mogen ze bij u nog terugkomen? Ja, absoluut. Ja. Goh. Ja. Ongelooflijk. En volgens mij weet u ook overal het bijpassende verhaal bij. Ja, nou ja, goed. Ieder zijn vak, hè? Absoluut. Kijk, deze, blauwstenen gaper. Die weegt wel bijna 200 kilo. Maar die heeft boven, zeg maar, in de gevel heeft hij gehangen. Ja. En weet u ook
Die heeft in de stad gehangen, daar hebben ze hem gevonden en later is die gebruikt op de Kalderkerkerweg in een pand. Daar heeft het GAK ooit gezeten, het politiebureau, voormalig politiebureau, daar heeft hij gehangen. Ja. Nou goed, die hebben ze later afgebroken. Voor mij was het eerst politiebureau, toen is het een tijdje GAK geweest en toen hebben ze het afgebroken. En toen is hij bij Hovens terechtgekomen, bij de sloper. Echt waar? En daar heb ik hem van die vrouw heb ik hem gekocht, ja. Oh, die vond hem ook al mooi? Ja, die was, nee, ja. De vrouw van de sloper vond hem ook mooi? Ja, of in ieder geval, dat was voor mij de vrouw van Hovens, ja. Die zat op het kantoor altijd, toen had ze dat voorbij zien komen en had ze gezegd dat moet ik hebben. Ja. En die is toen kleiner gaan wonen en toen heb ik dat gekocht. Ja. Is dit het Jezusbeeld wat u bedoelde? Ja. Ja, dat is gewoon prachtig gemaakt, hè. Uit één blok zandsteen. Want ze zijn er denk ik genoeg, hè? Er zijn er... Jezusbeelden? Ja. Maar deze is wel... alleen dat gewaad al is gewoon perfect, hè. Een mooi gezicht. Ja. Weet u wie het gemaakt heeft? Dat is gesigneerd, ja. Het is gesigneerd. En waar komt het vandaan? Dit komt uit Tsjechië. Uit Tsjechië? Ja. Dan heb ik nog eentje hier, dat komt ook uit Tsjechië. Dat weegt wel 2000 kilo. Dat is die mevrouw. Dat is een vrouwfiguur, hè? Ja, dat is een treurende vrouw eigenlijk. Dat is een grafornament. Uit? Ook uit Tsjechië? Ja. Maar het is wel mooi gemaakt, ja. En die treurende vrouw, was dat ook de persoon die daar begraven lag? Dat denk ik niet. Ik denk dat of dat de nabestaanden. De nabestaanden, ja.